Okay. Hallo, Leute. Ik kan het heel over elkaar praten. Ik kan iets doen aan mijn leven. Ik eet een pik alle de tijd. Ik eet een pik alle de tijd bij de tijd. Ik eet een minuut pik in de verminde pik. Alleen eten mijn afvalloos. Oké. Daarna, wanneer ik een pik daar, mijn maat en mijn politie wat doe ik het? Politie, mijn maat moet de pim, mijn maat moet de pim alle tijd. Even in mijn de pim, verdachte, in mijn de pim, met mijn familie de pim. Ik moet hard, ik moet mijn verkeer daden. Annever doen. Nou, hier komt politie. Alle dat ayoko maak. Mijn maat mij ayoko maak. Mijn het mij ayoko maak. Nou, ik heb wat 3 jaar lente toe. 3 jaar lente keer. Dat malai, ik heb wat malai toe. Nou, ik heb vraag me toe. Dat dochter vraagt mij, daar dochter. Wat dat doen een palletje? Dan pallen nou. Allah dan ik het maar. Mijn familie dan ik het maar. Nou, aten ik had het. Ik kan no lente keer toe. Ik kan lente keer, ik kan toepta. No, aten ik had dan. Meneer, mijn maat, ik had een kopje. Ik had het maar. Veel mensen ik had maar. Ik had een kopje. Mensen ik had een kopje. Ik had maar. Nou, ik heb koeken haak. Weet wat dat doet? Dat ik wat met ik had het maar in de kop. Ik praat met jou. Ik kan mijn taten taken naar mijn tieten. Ik kan vader had hij malepelen, dan hij koppelen. Ik zei ja, ik dan een klaapje. Mensen willen me klonen, mijn ma wil me klonen. Hoe kan je dan een pallen pakken? Mijn ma van Atlanta. Kun je hem in te gaan? Kloot uit mij. Mensen willen me klonen. Wil ook naar vallen. Move het in even move het, tonen pallen. Daar ik heb daar ik heb mami. En Fiona. En familie. Hoe kom ik alle willen me klonen? Tama titane tam kot. Wanneer ik onder water kan het. Hoe kan alle willen me klonen? Wanneer ik in een jaar zo'n pallen, dan moet er iets terug. Ik kan nou andere mensen nou. Ik kan nou nieuwe mensen nou. Mijn kop is ik nou. Yo, sinds wat maak je volgende week? Mensen willen mij je klootje. Wauw! Oh my word! Oh my god! Naktiert mijn kopje. Naktiert. Tot het aan mij te.
sit mana, ek moet sit mana kom tot het in. Anak dia te. Ten toe weke jare my kop. Pieter altijd dotte, kop dotte. Vorne weke my kop. Even wat ek aan kan my kop. Tot aan my tee my. Dat pala, dat koppele, dat vjette kom. Dat met mij. Ik had de duivel af. Dat lente keer hospitaal toegegaan het. Dat lente hospitaal. Dat is vol duivel dat pala. Het is oor mij. Het is oor. Het is oor. Alle het lekkere pala. Mij, ik had die dochter. Nachtje had my leven. Jij het my vorige week aan mij gemaakt. Jij het my mooi gemaakt. Jij het my beide moeilijk gemaakt. Jij het my mooi kop gemaakt. My kop is toon. My lichaam is toon. My hart is toon. Ik dank net de water. Ik dank net de water. Daarom ik beter gaan theater. Beter gaan theater. Nee, mijn God, daar bij me. Daarom jij het met dat roep. Dan ik het dan nog kanker mij aan mijn leven. Ik had daar doorkantoren pala, moet ik een pala doen. Als er een pala doen, ik had daar dood, ik moet pala doen, dan ik had daar leven. Ik zei ja, ik heb wat zo leven, dat je ook mijn pala. En mijn term. Daarom ik ook niet tegen peuter. Daarom ik had de kwijnie. Wat ik had doen het. Ik had hier te doen het tijd. Ik heb de jaren gegeven. Ik heb de pad. Waar mijn krijgt. Waar ik het toe leven. Ik had de jaren. Ja, samen jaren. Het is ja. Waar ik het toe leven. Het is jaren. Ja, het is mijn opgelegd. Mijn mooie mensen maken. Daar nachtje het mijn lichaam. Nachtje het mijn lichaam. Dan het touw. Ja, blij. Temat dat je leven goed al leven heeft. Het over. Akala laat. Vier doeken alle. Ja.